Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Belangrijk nieuws is er over Jerry Semper, die aftreedt als voorzitter van de CHV. Jerry Semper heeft ontslag genomen en hij heeft een ontslagbrief geschreven. En daarin staat dat hij afscheid neemt met gemengde gevoelens. Zoals bekend heeft Semper de afgelopen periode onderhandeld over de huisartsenpost HAP. In zijn brief zegt Semper dat hij zich steeds heeft ingezet voor meer deelname aan de huisartsenpost van Curaçaose huisartsen. Maar dat is niet het geval. En dat is jammer, want hij zegt dat de betrokkenheid van de huisartsen noodzakelijk is bij de huisartsenpost. Walid El Hagen, oud-voorzitter van de CHV, zegt vandaag in de Extra dat het inderdaad vervelend is, of meer dan vervelend, dat de huisartsen zo weinig betrokken zijn bij de HAP, omdat elke huisarts minstens 50 uur per jaar nachtdienst moet draaien. Dat is nu niet het geval, dat alle huisartsen meedraaien in de HAP. En dat zorgt voor een grote ontevredenheid binnen de CHV. En dat is een van de redenen waarom Jerry Semper ontslag heeft genomen. Poging tot ontvoering toeristen, vreselijk nieuws vanuit Bapor Kibra. Hebben we te horen gekregen dat afgelopen weekend er een poging is gedaan een toeristen te ontvoeren. Na het uitgaan werd zij meegesleept naar een auto. Dat was over een lengte van bijna 200 meter. De vrouw verzette zich hevig. Daardoor raakte ze ook gewond aan haar knieën. Uiteindelijk werd ze achtergelaten en hebben de onbekenden haar tas meegenomen. De politie neemt de zaak heel serieus en is nog op zoek naar de daders. Tijd voor actie bij Dam Pretu. Dat staat in de Extra vandaag te lezen. Na een grote brand afgelopen weekend. U ziet op de beelden dat er sprake was van een enorme rookontwikkeling. Mensen in de buurt hebben daar afval en autobanden in de brand gestoken. En het is zeker niet de eerste keer. En de krant schrijft dat er nu daadwerkelijk actie moet worden ondernemen, omdat de mensen op die manier schade aan het eiland brengen. Vragen over directeur FKP, GB Doran, parlementariër voor de MFK, heeft een brief geschreven aan minister Cooper van de MFK over de financieel directeur van de FKP, Peter Bongers. Volgens Doran is het raar dat Bongers 2 jaar geleden in die positie werd benoemd. Waarom was er geen lokale kandidaat, zo vraagt Doran zich af. En ook zegt hij dat ondanks het feit dat Bongers al lang op Curaçao woont, hij geen enkele affiniteit had met de sociale doelgroep van FKP. En volgens Doran is dat wel belangrijk voor in de toekomst ook daarnaar te kijken. Zoals bekend wil de minister niet verder met de financieel directeur en wordt er gezocht naar een plaatsvervanger. Pick-up slaat over de kop. Vreselijk ongeluk afgelopen weekend bij de Nieuwe Haven, of zoals het officieel heet, de Caia Dominico Don Martina. Een nog jonge chauffeur reed heel hard met zijn pick-up over de weg, sloeg over de kop. Er zaten 2 mensen in de bak. Zowel de chauffeur als degene die in de bak zaten zijn gewond geraakt en moesten met spoed naar het ziekenhuis worden gebracht. Maar het is weer een geval van te hard rijden op de Nieuwe Haven en daardoor een ongeluk veroorzaken. Presentator zet zich in voor Bonaire. Dan gaan we naar Bonaire toe, want de populaire Nederlandse presentator Bo van Erve-Dorens heeft laten weten dat hij zich inzet voor het behoud van Bonaire's onderwaterparadijs. Er komt een onderzoek door Blue Defenders op Bonaire en daar wordt onder meer onderzocht hoe de situatie in het water is, tot 60 meter. Dat onderzoek wordt uitgevoerd door Casper Dauma. En Bo van Erve-Dorens heeft eerder contact met hem gehad. De presentator is ook vaker gaan duiken bij Bonaire en zegt dat er steun moet komen voor het onderzoek. Dat zowel plaatsvindt op Bonaire, Curaçao als Aruba. En dat in kaart moet brengen hoe de situatie onder water is bij deze 3 eilanden. En wat voor beleid er daarop gevoerd moet worden. En dan is Khalid Sinou de nieuwe technisch directeur van Curaçao. Dat werd gisteravond bekendgemaakt door de FFK. Khalid Sinou is aangesteld als de nieuwe technisch directeur van de nationale selectie. Een van de belangrijkste taken is het aanstellen van een bondscoach. Nou wordt er al lange tijd onderhandeld met Dick Advocaat. En volgens de FFK zijn die onderhandelingen nog niet afgerond. Maar verschillende Nederlandse media melden vandaag dat Dick Advocaat zeker naar Curaçao komt. Met zijn team waarin onder meer Cor Pot en Kees Jansma zitten. Het is dus nog niet bevestigd door de FFK op het moment dat we dit opnemen.
Lijkt er wel op dat het gaat gebeuren, want er wordt al lang onderhandeld. En een van de taken die Dick Advocaat, de 76-jarige gouden coach, hij wordt wel de kleine generaal genoemd. Een van zijn taken is om ervoor te zorgen dat Curaçao zich kwalificeert voor de wereldkampioenschappen van 2026. We gaan even over naar de break en zijn zo terug met meer nieuws. Bom menina Heavy Max Concrete. Na año 2009, familia Vieira alante companhia bonita aqui. E tempo aí, nós começamos com 4 trucks de mixer, pump truck, então planta fácil. Wagnos Awe. Awe, nós temos 4 trucks de beton, 5 pump truck, planta de beton novo, puta ready mix batch plant. Com capacidade de no menos 120 cubos por hora. Corta explicação de Ready-Mix Batching Plant, tá com a planta aqui, beton te worden mesclado, dengan mixer de planta e não dengan truck. Dan hebben we meer nieuws voor u. We beginnen met Sint Maarten. We hebben vorige week natuurlijk uitgebreid verslag gedaan van de verkiezingen. Die waren vrijdagochtend 6 uur afgelopen in de zin dat er toen de resultaten bekend werden gemaakt. Afgelopen zaterdag, dus een dag later, hebben al 4 partijen laten weten dat zij een akkoord voor een samenwerking hebben getekend en daarmee een nieuwe coalitie voor het eiland hebben gevormd. Het gaat om de 4 partijen die elk 2 zetels hebben gekregen. Dus dat zou betekenen dat de National Alliance en de UP Party, die tot voor kort de regering vormden, nog steeds demissionair, maar die partijen zouden niet terugkeren. En in plaats daarvan zouden URSM, de DP, de PFP en de NOW samen een regering vormen. 4 keer 2 is 8, dus ze hebben net een meerderheid in het parlement. En omdat de URSM de meeste stemmen van deze 4 heeft gekregen, zou de leider van die partij, Luc Merselina, premier willen worden. Nou, het akkoord is getekend. Er gaat nog wel een consultatieronde plaatsvinden. Daar heeft de gouverneur van Sint Maarten gisteravond opdracht toegegeven. Hij zal ook praten met alle partijleiders. Dus zeker is het nog niet, maar deze 4 partijen zeggen ze dat ze de komende 4 jaar Sint Maarten willen regeren. Dan gaan we naar Colombia, want daar zijn veel doden door een lawine. Een lawine heeft ervoor gezorgd dat nu al meer dan 30 mensen zijn overleden. En er wordt nog gezocht naar heel veel andere mensen. Het gaat vooral om bewoners van een inheemse gemeenschap in het noordwesten van Colombia. Soldaten en reddingswerkers zijn druk op zoek sinds de lawine plaatsvond. Op sociale media zijn beelden te zien waarbij een groot deel van een heuvel naar beneden komt en een rij auto's bedekt, waardoor de weg in tweeën wordt gespleten. Enorm veel natuurgeweld en dat heeft tot nu toe al voor veel slachtoffers gezorgd. En de president van Colombia, Gustavo Petro, die zegt tegen de bewoners van de gemeente Carmen de Atrato dat ze moeten bidden voor het leven van de mensen die nog verdwenen zijn. Maar er blijft ook nog een mogelijkheid dat er meer instortingen komen, dus iedereen moet voorzichtig zijn. Dan gaan we weer terug naar Bonaire. Ja, ik krijg de glimlach al op mijn gezicht, want als we het over ezels op Bonaire hebben, is dat altijd een heel positief onderwerp. Er is een video gemaakt voor Expeditie Nederland door de medewerkers van Caribisch Nederland. En we gaan daar nu het eerste deel van laten zien. Het eerste deel van iets minder 1,5 minuut. Maar als u de hele video wil zien, kunt u naar de website van Caribisch Nederland. De ezels op Bonaire die zijn in grote getalen aanwezig, zoals u wellicht weet. Er is een Donkey Sanctuary op Bonaire en er werd een reportage gemaakt door Nathalie Everts en Marit Severijnse. Kijk naar het begin van deze documentaire. Chega Bonaire, taripara basta burrico tacana rond. Para turista, gran atração. Pero se você vive aqui, rato é por para molester. Na Donkey Sanctuary, nanta cuida grupo grande de burrico. Ik ben Marina Melis, ik ben 73 jaar.
En ik kwam ruim 30 jaar geleden hier op het eiland wonen en werken. En er was niemand die voor de ezeltjes zorgde. En ik hou ontzettend van dieren. En toen zei ik tegen mezelf, nou, dat wordt jouw ding. En hier binnen bij ons verzorgen wij 803 ezels. En op straat wonen er nog ruim 1100. En daar is natuurlijk heel veel werk aan de winkel. Dus voorlopig ben ik nog wel even bezig met ezels verzorgen. Kom maar, hallo, goedemorgen. Ja, nee, je komt eraan. Ja? Ja, kunnen we? Oké. Nee, rustig, vrouwtje komt. Loop je op straat en dan word je door een hond gebeten, hè? In dit gedeelte zijn 656 ezels en dit is hun ontbijt. Daar krijg ik een glimlach van op mijn gezicht. Ik hoop u ook. Ik ga naar de website van Caribisch Netwerk voor de hele documentaire. Of video moet ik zeggen. En wij zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.